Maatregelen en hun effecten. Slootwaterpeil. Door in sloten het waterpeil te verhogen, gaat het grondwaterpeil omhoog. Dit vermindert de veenafbraak. Maar deze verhoging gaat langzaam, omdat het water via poriën het land in moet dringen. Bovendien staat de grondwaterspiegel wel hoger, maar blijft deze hol. Onderwaterdrainage. Infiltratiebuizen zijn drainagebuizen die onder slootpijl liggen en vanuit de sloot het land inlopen. Daardoor wordt de grondwaterspiegel vlakker. Hoe groot dit effect is, is afhankelijk van de doorlatendheid van de bodem, van de drainafstand en het slootpijl. Bij een laag slootpijl kan zuurstof nog steeds ver de bodem indringen. Een combinatie van de maatregelen slootwaterpijlverhoging en onderwaterdrainage leidt tot sterkere reductie van broeikasgassen dan de maatregelen afzonderlijk.